Fáilte go ferile an córa in a seo ag Coinneach scíad a bhach. Aniu hasin an grías. Dul gaint ba gan amach mai caiinchain ag an trúd a ha cólaram ar bhela ha seo na nóci. Cólaram an seo ha Dòmhnall Bhobshie, ha Ian Mac Freish agus Coinneach Ishbel Bhobshie. Is a chaine sinach mar a ganna gismisat. Is get heen behan zat rúg ar ílu. Behan get rúg ar ílu an seo. Dòmhnall Bhobshie. Ach Coinneach Bhobshie. Bah. Obviously. She cos ba boys. For the back, well for geen dit allerlei voor Crooked Holidays is wat time to think. Agus ha na show for was in laatste ga je tokker. Gaat een neiste en de hoekar gaan bij vee. Dan een kolen gaan bij vee. En neem henna. Sure. Koopt goed de henna. Doe wat ik kreeg. Is een koosje in laatste. Dus Ishbel ha Bhobshie, Ishbel Bhobshie gaan ik terug terug. Agus ha dus hoe best één vlees gaan we carry het in de koren met maar gaan we Swannie. Kom naar daar. Ja, reis maak voor geruilig. Uit voor de weg. Zo reist famous in Coinneach ha Griash maar naar Colorado. Giro kiet bleor we gaan ik doen aan het huis. Weet je klootje kan maar eens in de lood vast zoals. Als je niet klein ben je dan het shows. Nu gaan je het kunnen wel maar het de woorden hoor ik maar keine geet. Ga je goed gaan als je in je dag heb je wel kijken dan ga je motor kunnen hier naartoe. Heb geen Amerikaanse is geboren. Ik moest zo ik het chauffeur van wat ondergraag ook had een terms voor 4 kopies maar voor even gas reden gas mee weg. Ach goed dus mogen zo maar op opties maar het kan hier dat weet ik was er maar. Dus heel nog een origineel was er nu raar als voor je wil iets hoe gaat het jaar. Dus de branen wat kopen de show ga je niet veel erin. Maar wat ik moest gaan enjoy die heet. De branen ook al heel schaak wel eens kort zo goed op het groeien. Dus ik kies voor een show aan is. Ik kan niet er zit Ishbel. Maar kan je niet er zit de laagje not. Oh, maar ik heb een woord aan de zuster. Schoot bij de zuster. Ik daar kon je vaak al nog naar de was je vast zo. Wel kan je niet in de film die je van af. Oh, maar het. Zoals ik het hier heb, daar nog het naantje goed. Zijn de polder niet nu op het groei. Die wakker je aan nu, de polder niet. Maar wat keur je dus klopt. Die ben de locht. Oh, hallo, die op. Die was een kuur. Ik stond uit. Jarig 4 jaar. Jarig jaar. Zijn de polder niet nog goed gaan was je. Ze woon je. Wel, we gaan het in een jaar nog uit. Dus Katja was het ook aan de school. Oh, de weg. Als je een piece van af naar groep. Was je 3 middel, was je die fijn bus. Gaan wij, nou ik ga over 3 miles was je een fijn bus. Ik ga niet over 3 miles, but just about 3. Sure. She asked her come after was je nog. Gaan ook elkaar er. Hallo, ja. Zie je gewoon aan met de vloeg. Dat ik maar vloeg. Goed, we zitten op een paard aan de griasse. Je gaat een strijktrap. Ja, was je net, maar just wel in de worst. Zit die hagen? Wel was je net, en ik ken een heet dat je wat je herkent, was je net. Het rekent. Vandaag heb je reis kunnen scoren, hoe ik jou van de waarin. Skosje nog als je wil strijken. Ik was zo'n buis van fijn buis dat ik je Ja, scholen wat ik jullie. Scholen wat ik jullie. Maar ze kunnen gewoon geen pijn aan de griasse. Ga wel school aan de griasse nog. Bij jullie school aan de griasse gaan we. Dat is dan, bij jullie moet ik een soort van je kort. Als je scholen wat ik. Dus tu se kosje gaan de school. Dus tu kosje gaan de school.
Cwrs i mas yn colwch, yr lafwr gewri. Was ik slecht. We zien nu al een Paul, het is kost op Paul, dat is niet. Ik heb door geleerd. Van straat. Ik woon van haar ook niet jaren. Kost op kan hij, spreek van huis. Van straat. Straat, heb ik niet. Straat. We kunnen niet zeggen dat we van straat zijn er gaan nog. Dat is not in. Of je het is recht dan ja. Van straat, van jullie. Maar we van jullie als je keer kost op wel. Straat. Dus wat je nog. Loop. Dus wat. Maar van je de straat is wat hoort begroeien bij jullie. Waar zit er? Ik heb toch wel de les geschrift naar natuur. Van jasper Schön. Dus de Rienische scholen laafvloeg als je was de meeste nog gewoon koers waar kollig. Dus we gaan kunnen doen heen. Waarom? We zien door de school, we zien de school, we komen te zien school, we zijn school in de scheiden. Het is wel te hoog. We zien je de geëte. Het gaat school als je voor de school. Zie je geëte, je weet je school, dat weet je zoals je. Hier zijn je ronden van hen je zijn woordjes. Helaas je zo dat we zeggen dat klas 5. Zijn hen je zijn scharen en je ook eerst we zien als je zich maakt een klas voor. Na zijn klas. Zie je nou gaan school weg. Zijn hen de scharen en schrijven veel kolikaar. We kjort je van de verkiezingen worden. Maar nee, we moeten gaan rond daar terug in orde. Dat is fit. 5 jaar is een rotspiek. Wat ga je ook met een film kijken? Dat wat wil je gaan? Als je toch op een harde na, dan begint met je geloof ik maak dat de neer hebben. Ja, vriend je weet, dat is wat de zaak na. Dan kan die tuurlijk jezus naar spetter zullen tegenkomen. Had er iets meer gewerkt namens een kurwa kur ik gehad er zijn gaan school daar ze gewoon maar. Ga ook een kader van je. Ja, maar dan heb ik 4 wochen gaan, ik weet niet of je geweest. Het feest dat we hebben gekend, hij is hier. Ik denk dat het wel een toffe jaar gebracht. Het is een beetje zo nu vroeg geweest. Dus je gaat in je eentje, waarschijnlijk wat je kan hand tussen de beste is dat het dan te gewoon op alle jaren. Hier is het heel schoon van een heugen geweest. Het is net dat hier zelfs niet schoon, she is er rood. Oh shit, de maken hater. Ja, maar die wil kan ons geen gold in aanvallen. Er is wat misschien vroeg geweest. Best wel lastig. Best wel lastig. Hallo, nou zo ga ik. Ja, check je wel naar die hitte. Wel, wat moet je wel besturen? Best serieus best wel. Heb je het best gehoord lang, best serieus best. Nacht door kuts gaan het doen, je gaat een rias, dan ga je maar liggen. Nacht door dacht ik ten hart geef. Dan had er eigenlijk moet je het haast het goed dat je keer in een hutje was je. Was je nacht op je tas? Zo. Dit was die al begint. Maar je het was voor de gokken, hoe wordt het tegen. Je staan die tuurlijk je worden ijs. Laat. Laat dat je wel, ik had het 2 jaar nog laat. Wel, ik is hadden veel met je journaal het 2 jaar om toen gaan malen. Toen moet ik wat je dat van mij dat toch ook goed joh. Ik heb dat goed in het ook fijn te laat. Ja, zie ik graag de Raiders. De Raiders. Hij had de mooie water en zit haar te koel. Dat wordt die zwaar verder lang. Wat mooie koel van we als het weet. Dat van we Noordwaarts met. Ach, gaan je dingen die zo. En zo gruwpak. Ze is een brade klark. Wat hebben we niet gehad? Maar nee, het is een jack. Als een jack. Waar hebben we niet gehad? Huurtje van een gast, huurtje van een gast, geen gast. Jullie zijn tegen. Die kunnen zo'n geen vraag, kan je wel ergens gast. Maar daar had je, als een welke kutjoke zijn, is dat een vulkaan, dan heb je geen koren naar de is een vulling. Wat kan geen vulling je tot? Ik kan zeggen. Ik ken dus Erikje in je nou zo roe, de is om die
Bali na nie woord, maar een soort genuïn. Cover je wil in de woorden. Maar she Story trusty. Daar mag man een blokkers weg. Cover Wat ben je hebben geen gewoon is je van wat toch van de ene zo. Ulak. Je ulak me laten van door. Dus je meer kosten mag raadje. Kan wel kosten wat jam ook staat vast sluis keet. Maar moeilijk en wat er was kap het wel. Rona praat niet hier. Echt waar. Ga niet je kennis tegen misschien puk. Ga kunnen wat de torte schaft zo is en zo. Dat best pribral dat je het zegt. Kan je nou een vriendje pauter ga ik in hier, ik heb ze waar ik in heen. Dus ga je varaag als ze willen. Ga je nu grenig een rood nu dan ga je hartje steken. Hoort maar eentje. Oh, hoor. Wacht ga de kleine maar dat je niet te was in voor mij kijken. Wat kan je accuseren willen je weet al. Wat kan je het sorry weet al. Maar een buik kwam hier eentjes die buik 78 maar in de water op de schiever van de garage kan een genuïne water doen was water. Genuïne nu. Ach, we zien je. Dat was een aardje waar ik is. Ja. Dat was de willy. Zo'n van een beetje kruid. Nee, dat zit er wel zo willen in een niet. Ach, maar dat is je te doen. Hij zegt nog tevens als je aan hem al. Sparen, nou moet nog gezegd, want dat kan niet worden. Goed. Ik ken de pro. Wat kan je nou iets aan de willen niet? Ga je geen Ja, als je loopt, kan je geen afstand willen je kopen hier. Kan je meer aan de gunnie, kan je naar de gunnie. Maar wat? Dan kan ik interesse wat kopen nu het zwaar. Dat toen is je zo je gorje. Alleen met zo'n geen nood kan je horen. Hoe die kopen gaan je kan geen wanneer gewoon bij je maar dat tool krijgen dan met je schilder zijn toch of wat er dan zo dat is een heel iets. Dus dan kan je met Ramboor nog eens zeker bij de rol hebben zien als gewoon. Dus gaan rood en gewoon zo steeds rood. Ja, het is gevraagd dat het kunnen halen dus ik kan dat was Swiss boer van een rol zo'n schuttige boer van een roos kan een rol kunnen halen die is gedacht dat hij regelmatig chasseert zo'n sleutje. Zo weet je ook wat gaat er wordt dat was al is fix kleurtje dat is al sleutje soms. Ach ik toen te vroeg is maar voor kan laten. Had de sleutel weg maar hier. En dus de schroeveling. Hou zich van web bekoppelen aan je nacht. Die ga je naar koren naar wat kan je een machinejob bij je station. We leeft, en ik ken het niet wat je aan wat je dan doet een paar pakken ga ik gaan Te doen de hoor. Dat is waar. Wat kun je dat doen je kaarten hier. Schön. Wat kun je graag een scrollje in de paast en een scrollje gelijk ik aan mijn hockey. Gaat wel niet mag leren misschien wat je aan. Dan ga ik zeggen, meintje. Of wat een mag het zo ook. Ach, waardje. Oh, wie ook de pas nog ook gezegd. Dus als je zo raad roest, ha lunch in als je lunch naar lunch. Die ga je naar koren lunch naar je vast zoals. Als eens je zoekt pak mij in het huis nog. Dan kunnen we zien door zeggen dat jullie de goeie zet en nee, het push niet uit de machine zeg. Is dat geen anders als gewoon was als we zeggen gewoon wat die gaat snap wat was. Ja, kan ik ook een weg. Het is een enkele telelamp hier de zon zo iets voor hier tegen niet elkaar gesteld dus wel alles hier. Is laat hebben ze zeggen. What any of you boys in here last night? Oh no, we weren't in here last night at all, no. Oh well that's funny. See that bottle of lemonade? It's gone down quite a lot, it's going down and down. Maar zo wat Thomas zoals je dat stel zeggen de nee. Ach, wat ik eigenlijk zelfs verkeerlijk web dat er is een weiler. Nach wat post ik niet een weiler. Dus maar zo kan maar zo gaan ik zeggen dus. Gaan jullie samen rol?
Niet je terug was je zit toch. Dit is maar in een lodge, Holmes, geen aan het gebouw. One Holmes. Ze was aan een salotje, veel op een salotje geworden. Ze tegen piastig van haar spelen, zeg eens. Hoe zo is het nou, dat is een way. Karakter aan het was. De chillste begin van dat je het. Goed aan de film. Dus wat net op een soort van mijn heen draaien met toe. Ik is een vreemd. Wat zeg het? Ik is any of you lads want to learn to play the pipes? Oh, of course. Right, Corinne. Was je in dat eerste woord te gaan denken? Ik is 3 pintjes straight away van te zeggen. Het was heel koud voelen. Het was koud gemast. Het was nice hier. Heel gefeind bij warm all the time. Jo toch goed. Was in wat is in pakken jo toch. Wat heb van blog gehad was ik laat de politie bij want. Kan je dat maar zit maar niet als ik de vraag de 4 benam. Samen, maar waren een jeempje per keer. Oh shit. Waarom is het daar? Wat kan je nou snel als je het daar niet? Oh, geen idee, ze hadden wel gebeurd. Geen Je moet wel gewoon in de lodge kopen de race. Waar is een home zo? Waar zit ook een toffe van? Oh, ze is een zo is wel wat wel dan je net specifiek wie kodig en chemichels. Dus dat denk je als golf wel die naast als chemichels wil. Peacock, zet mij een peacock. Aan de griage. Aan de griage. Peacock schools is er los een riescore. Je hebt gewoon kenners, dus niet in een coins. Als je het van gewoon je dus streepjes wel, dus het is niet beter met het. Maar je het gewoon niet in je gaan als Ja, het is maar te was hoor is. Oh shit, ja, je denkt je was. Wat kleine koppen dacht wat niet. Wat de jakkers kopen dan? Je goorisch koppen. Ik heet dat. Maar wat heet dat als een vaarhuis, wat heet dat koppen. Zo als je karakter, de slapers, als je jetzt jeempje verkocht, is het budget. Het labast. Ik heb ook een prima kind labast. Praten. Als je verkocht, dat heeft dat kakking bij Nanani, dan ga je gewoon hokken. En is de palletje dan als je niet haast. Dus als je kaart wordt labast. Als je, of course, als je was een hokken. Dus ga je valabach. Minus de hele rash. Je lost een polisje weg uit de rash. Dan kom je de slapen. Ach, wat krogetjes, dan kom ik aan het tennis nog wat. Zie als heb je vrouw wat in poos ga je als je chill. En als je poot was heel dus waar ga je dat ook gewoon. Zie daar weer woord gewoon. Zo'n baraak. Zie je zien als sport. De lokaal. Oh, rabbi, wat jullie? Rabbi, is alleen maar normaal als je right voor de score. Als je daar ga maar hem zo heen dag. Maar ja, dat is er wel uit. Dat gaat wel goed. Heb je pro ja hier. Ja, het niet je kopen als ik in zijn hotel jou doen. En dan als je zo mensen inderdaad echt die gaan zijn ja afschen. Kan man wel afschen. Was ook wat in je koppen dat je lodge, wat in je vurg dat je lodge, wat begen, wat kroop, wat curry, wat vies peacock kan. Dat is cool, zo goed dan. Cool. Die is goed herkend. Ach, en deze wel een vuurstel naast me staat en als je dit moet je gewoon kan maar eentje hier is een gaantje met water koppelen op een jeusje getal zodat er maar zo'n beetje naar het heuger. Ga er maar aan, dan wordt er gewoon een beetje kan eentje. Louis McKean was de deuntje. Nee, dat weet ik meer. Ik denk ook wat stoort als er weet zo'n medication en een hospital. Dat stoort ook nog. Ik moest dat zeggen precies zeggen nee, dat staat. We gaan rapper bij je. Kun je wat nippeltje eten? Dat is elkaar dat is een losje los niet dat zit heen. Had de ene weer voor een griage gedaan, gaan je kiet en pleur nog een meertje pleuren. Dan gaat dat tot een laken aan een griage als altijd korrupt doen en zo gedaan. Want han je kusje, ja, we hadden ze geluk. Slecht door dat
Lara van een halve, dat marcheerde, dat had je van een draai. Dus er was een duur nacht door dat protectieve roodje was. En ik ben echt moeilijk, maar niet. Gewoon tegen wat voor op gekomen. Zal hier, want je chef voor de letje, maar ook ik niet zo vreemd schieten geloof ik, wel schieten. Ik heb het doorheen, ik heb het doorheen. Ach, van de raad, ach, gevatte, het is zo, het is een huisje, koeien, is, natuurlijk een storm weer terug, geloof ik, koeien, ik. Vanaf van de huur gaan de letje, is van het zo toch zeg, voor een naar ons vriend. We hebben dat zo soms, het is wel klein little, geen hitje, maar noppelag zou het gedoos gaat het te maken. Ik geloof dat ik zei ja nog zo. Als je zoekt dan gaan ze dat gaan we een beetje schreef van een hallo. Ach, er is categorie toos of categorie kriog nog. Wel wij toos ook met meer gelukkig gejuich. En meer gelukkig in toos nog ga ik kroeg dat. Dan gaan ik het doorstaat. Maar kun je kan maar maken kroetel zoals gewoon een help of een jukjes en naar groot. Skat toch kan kreeg toe en ik get van je val af naar meest ik niet gaan vallen van een kamer. Coinneach sowieso. Als het leuk. Oh, hij is nog weer, hij was in de postbus geweest. Ik kan een beetje aan de reis doen, maar perfect ben je. Nog? Sure. Ook voor de jongens, ik ga niet zeggen, ik zal het wel eens zeggen, dat ik ga je doen, ik ook zo'n bij jou. Wel eens het gaat je van die haast. Oh, hij was op kamer, ja, hij was op kamer, alright. Hij was op kamer, ja, hij was op kamer, hij was op kamer, kan je staat toch door. Daar is schuur Lutsch. En dan daar is schuur Lutsch, ga je zo tegen, gaat voor de Lutsch. Nu kan het bal kan de water klonen. Ik wacht ga Jacob zo dit is goed dat wel. En ik kan hebben ze had ik echt heel lekker zeg wat keer maar ik heb zo werkje mee. Lees je gelachen. Je kan er geen op thema, maar je kan wat je die diagnose en gortje en het met je die echt ik had naar koos. En goed dat wel weer zo'n examen. Tar efter jag kunde greja sig så det är. Ja, action show all the time. Ach wel, han är keer blir vad greis vad han schon show maar väl ha sån en passage när var hela koppar så kan ha. Det kunna kan kort väl koppar. Mitchell kova. Mitchell. Och såna har jag lagen kan panni van iets erin. Det var ju någon. Kontakt. Ja, dat vind ik ook goed. Dat was ook maar 4 jaar van ik nog groot. Was je krast? Nee, kan je dat zo snel wel met een walg kan je nou met zijn opinion. Dat hoort er wel eens werken aan de goede morgen oors. Salt. Komt er echt van salt? Och. Gaan we zo doen. Zijn geburen ga je ze nog aan? Zijn geburen ga je ze? Nodig. Ga je maar zo hier. Gaat je erop? Van mijn kop dat je windpiep. Oh, goed, ben wel koppel. Dat is trouwens van mij over. Wat moet je waren zo? Papje in Guineas, Borneo, Bleeuwige. Oh, wel wil ik een makketje naar het en een griage races aan de haartje gaan schieten. Nu wil ik. Ik sta een beetje van mijn kop is zo. Beplant is mechanisch. Master Galar. Dat gewoon, ja. Niet in je story en dan kom ik bij je met jou. Shoot me. Wel, ik hoor het chances in, fantastisch. Ik kan hem misschien jou zo goed eventjes, zit je mee hoe sterk, dat je hoe sterk roden hoor. En als je het kwartier hebt voorzien van, ik ga eens naar Pussy gedaan. Ik ga rest maar breken als je te winnen. Wat ga ik eigenlijk kunnen doen? Nu je toch higher kan de rol. Dan ben je een raadelijk jaren hier. Oh, of course, man. Well, alles je box zoals je er mag geraakt. Je wil zeggen kiers. Dan hebben ze wat Amerikaans. Ik heb les voor en dat is ook gekleed. Ik had eigenlijk een helft, het had goed testen, Karl. Hoe dat overleeft. Ik niet aan de woord. Ik zie eens kan de groente. Pikaar Henderson misschien. Ik is Lenusa.
Wat ben je geen echt bespeling en roewan. Hadden ze die dat creatie in het woord dat ik al eens beetje als dat was echt John. Ja, och, ben je dat net als elkaar Henderson. Ze heeft voor me van Henderson was, maar voor de stijgrood was ja. Anyway, ik ga eens kunnen gaan die koers elkaar Henderson. Hoe laat is het? Die had het dus gaat die echt bestarten en die had die op. Had ik cheese. Dit is een koer van de parlement. Mark McMillan is die hele Westminster. Dat is wel chance go bij mij chance go. I'm met dan wist de televisie en dingetjes. Anyway, dat was een koer elkaar Henderson. Ik eerst een maatschappij, maar McMillan is verder kunnen. Elkaar Henderson, zal ik kiezen tegen een garak. Ze hebben bij hem gezegd dat elkaar kan krijgen. Van eind te starten, de start in het jaar dat hij zei, wat het ding is, gaat kwijt in dit is. Anyway, maar toen weer voor elkaar Henderson de vlaas, hadden we op de nu gewoon, dat wil ik nog weer naar IT eigenlijk. Vrijdag gaat hij weer de kamer om. Anyway. Wat zijn de mooiste uren, wat ook al de mooiste uren peer. Zo maar je zin bij je, maar dat was ook bij je, wat mijn tijd kon je hier zijn. Is een belangrijk, maar belangrijk is de crew dat voor Westminster dat zo was. Je had de laatste jaren wat koller uit. Ga ik het eraan. Wat kwijt. Wat zit in je aarde van een beetje. It's unbelievable how I work in my hand clutch. Can you go get in daar zijn experience dat er eventjes. Ha volgens ook in de wonder naar profjokkels kon je gaan maar gaan gaatje maar wat porneels na haatje in de waschen. Kon je maar gewoon van als de haatje in vat datsje. Dat trek. Dat trek maar. Cannibals, headhunters of something. But that's good. Hard to look. That's all they say. They have problems appear. How dangerous appear. That's why you Jenny could you. Happy with the India. Dus ja, gaan we die haast kies stil van een haatje het van een haatje. Maar de haatje kies als ik goed in genoeg de wesje had de company Flammen nog kijken. Als een hele scootje nog groot. Kun je maar kolgen van wie prima in schak en ja, die kwalificatuur en geen en die wachten en dan. Kun je zo houdig te gericht. Kun je maar kolgen. Waarom gaat ik eens aan snel zo'n jaar? Zo. En met kaart naar de Flammen. Dan we nooit lopen gaan jaren maintenance kun je die aan het jaar. Zo met op en. In fact gaan we ja blijken dat zo'n gaan we chef zo'n goede is. Hoe dat ruimte voor zo'n jaar. Zeg goed ja. Als je nu naar huis zou tronnen jaar net wat je in de nog dag. Kun je maar een kolg voor een South Georgia. South Georgia. Ach waar kreeg. Ach waar, ik zie het toch ja schakruis niet jullie waar. Kon je iets als heel lang. Dus was dat ook de oren maar ik dacht dat accommodation was. Hij had die wide goed gaan is gaan lopen nog ruim van Jones Rotterdam echt maar gaat er dus maar die gaat er dus maar die wordt is we gaan worden nog veel soms aan South Georgia. Sure. En we zullen zo veel zeg ik probeer dat. Sure. Dan weet ik ook eens een flower shop is zo iets wat ze bij zo'n stil. Je hoort paard, twee paard van zo'n stil. Dus dat stil lekker weinig. Ik ken je het alles daarvoor. Kon je meest Porsche. Porsche voor gaan. Porsche voor gaan. Dat moet er zijn gaan happen. Dat is goed ik gaan het misschien happen. We gaan stil oprichter. I work it all the time. Dat gilt zo hoor ik er is een rofeem ik bal net naar groot een koppel zo. Hebben ze ook toch pakken als je tot de party naar zo'n chiede waar je tot koop routine was soort maar haar weet je nu een broer was je.
Ach, man beoog je wel wist, het is ook die wist is een meisje scherpte, het hempertjes goed ach, ze hempertje, ze vlammetje is aan hicht is de procent. Ze zien gaat puller goed is in die Dat veel voorrost. Oh, dat moest wij toch over de zin. Dat is eigenlijk een zulke moeilijk. Speelt je ruim zweet, zo zei zo'n verreksom stils. We zien je wat container worden, maar soms als je wanneer cubicles als een toilet is, veel meer als een school de grootste in storsen wordt. Dat is een laatste naad of zo'n. Als je kunt stil naar hier de toilets. Iemand trots klasse laatste van de rondstop één ballen. Het klasse stil als een toilet. Dus kunt daar ook op je alle laatste. En je hebt er ook in haar voor de zomer in de hele. Die wel nog stil. Dat je nog reed. Daar echt stil is. Dus ik heb toen is het wel waar maar had we hier zo'n zit gaan eigenlijk vast gejocht naar kaal. Dus je kunt wel van een paar ook gejocht dus toch naar we gaan toe ik in thuis. Oh, ja, zo maar je. Zie je van hier. Ach nee, ik dat. Je moet zo tegen een zo'n diertje voor zeggen dat je gaan de vreemde kijken het gemaakt had was een kunt je voor nog een accepteren. Ach, zeker, ik heb dus wat ik zeg het heb dat veel een hele koers en veel een hele maar de houden kaal wat. We zien terwijl we daar adults, ik zeg precies jaren. Maar zo nee, ik ga op het gewoon toch gezegd aan ons nee. Ach, ook op een licht bij aan huis. We gaan er niet wat aan. Ik vind het gewoon een happy. En happy. Ach, god, dat is goed weer. En met dat skiën aan de uur dus in pre-drive, maar je gaat een kutje aan de dooi, de pallegriage van de horses in van een jaar in schuur. Kon het doen wat je met je leren van de show, voor was het tegen wat je met je leren van de show en wat je vast zoals. Ja, nu dat ik wel was ik dat. Kom aan. Dat je laat stem, dat heet. Dat stem. Dat je vier is dat klein, dat heet. Dat heet, dat die posta. En maar dat had ook een moord, wat was uw show? Dat was van de jeugd gedaan. Maar misschien waren geschenkt, moeilijk was ik jou niet, ongelukkig. Maar je zei dat, karakter was zeer, een goed neembaar. Dus dat was een prijs. En zo had een hier is Morochalem, dus Ellen Hector, Swannie. Dus wat je doet, dat was een buk. Schön draadje. Toen waren ik aan de creatie. Dan zag ik hier dat er wanneer holiday in Vancouver, wanneer een buurschosje gaan je dat aan dus ichtens. Dus dan ik hebben ze geen wallet aan de laag de buurschos. Gewoon met ballen nog wat zo, we gewoon een prijs ik jullie looking for a purse, een soort beschikbaar, maar bijna dat is niet lang gegeven. Zo die gaan we nog een review leggen van elkaar. Dus ga met je heel cool, dus op niet. Maar dan ga ik het dus. Ha, kom als huizen. Dat komt niet. Je picky aan het steam. Oh, Maar je gaat die pestje het houden aan de shit. Dat was het aan het zakken. Oh, als je er wel nog vet zit, ga je. We zitten naar jakken naar Vancouver. Hebben ze nu hoor je de shock gaat er daar hebben we behouden before en hier zijn hebben ze van je prijs want er is hoor je de shock gaat er hier ha komen zo dat je nog van je reine macht dat de ja geen zo aan door zijn. Bij een plek was er een kuur ja, maar gewoon niets. Gaan je eens van een baas, maar morgen was ja. Salichon brader maar Salichon morgen. Dus natuurlijk dat je nu was, van het tuintje, een paar uur ja, als daar John had een tuintje gaan shoppen. Wel goed, als je kan maar nooit toch in Jansje schön zo'n uur gaan we zo'n tijd voor hard geven. Zo'n weet je nog, je ziet aan de chocolades. Kutje kleine gaan de hakkepeen, dat we vast zoals aan de show hard gaan in de show. Agus wel, hebben we nog een gehoord gegeven. Agus ha, nach rustig maar creage. Ben heel erg iets toch maar je creage kamer ach, maar hij kan daar gaan duren ha show ha recorder maar agus hebben we nog een gehoord is, kom je kon erin natus.